Rijntje. Dit is net de bedoeling. Straks maar even skimmootje. Eerst keren. Die heb ik nog wat in. Maar die oren nog net. Die kan ik zo net chill laten, hé. Zo. Dus deze met nog even. Nou, ik zal weer even skeren. Niet net zo snel, zo. Zo, nou is ik klaar. Oh, je bent een beetje bijwerken, zeg ik. Goed zo, Sally. Goed zo, Sally. Dan zag ik er heel soort oud hier uit. Maar het ziet allemaal los. Dat valt mij. Hier, Sally. Dus ik ga haar eerneuskeert, haar butskeert, haar maan aan mijn kant. Die doe ik zo weer in de vlecht. Haar benen skeert.
achterik. En aan stutkant. En Woende denkt dat het te lang duurt. Is dat leuk meer? Dus ik zal gauw vlechten. En dan lag ik Sally weer in de box. Uniek. Hey Spidey. Hoi. Hoi. En Bjarni. Uniek. Het duurt het wonder wat te lang. Oh. Vet de bende ervan maken. Dus ik zet Sally maar weer om. Ze is weer als nee. Dus. Hey Rijntje.